Joris, is dit een gevalletje kinderlijk weggeven? Ja, misschien wel. In ieder geval een gevalletje achter de feiten aanlopen vanaf het begin. En dat maakt deze wedstrijd zo moeilijk. Dus niet de eerste keer dat we op een achterstand komen die je recht moet gaan zetten. En dat kost ontzettend veel kracht. Moet je helemaal terug in de wedstrijd knokken. Analyseer eerst eens waar het dan misgaat. Die tegengoals te makkelijk weggegeven. Nou, ik heb toevallig net bij Fox de goal teruggezien. Ik ben nu in het duel met de Weghorst. Die wordt afgefloten. Dan neemt die Bruns heel snel de bal. En dan staan wij niet goed op te letten, denk ik. Verkeerd te dekken. Ja, ik heb hem niet goed genoeg kunnen zien. Alleen, wij zijn nog in duel. Scheids fluit, hij neemt hem direct. En dan staan we niet op te letten. Dan sta je 1-0 achter. Dan loop je gelijk achter de feiten aan. En dan krijg je ook nog eens een corner tegen. Dat zijn ook... Het zijn ook dingen die je van tevoren afspreekt. Waardoor het 2-0 wordt. En in de tweede helft probeer je allemaal om te draaien. Wordt er nog 2-1. Alleen is natuurlijk, kost het heel veel kracht. En die geven ook. En geven alles om die 2-2 nog eruit te persen. Maar zit hij er niet in. Is het hetzelfde liedje? Te makkelijk goals weggeven en ook te weinig creëren? Denk ik wel. Ik denk in ieder geval dat het scorenverloop... Omdat je weer achterkomt. En het scoreverloop is daarin zo belangrijk. Speel je in de kaart, moet je weer heel de wedstrijd loop je achter de feiten aan. Dat is zo belangrijk. Als jij te kunnen winnen moet je zelf ook scoren en zelf ook creëren. Nee, ook dat. Maar zolang het gelijk staat, dan is Heracles ook een ploeg die wat moet. En nou kunnen ze een beetje een spel spelen. Kunnen ze wat meer terug uit. En een beetje gok op de counter. En dan zijn wij weer heel de wedstrijd de ploeg die het spel moet zien te maken. Die op zoek moet naar die goal. En dat kost ontzettend veel kracht. En dan maak ik ook nog eens een aantal keer de verkeerde keus, waardoor je moeilijk tot kans komt. Goed, nou wist je van tevoren dat het moeilijk werd dit jaar. Na 11 wedstrijden 7 punten. Ben je dan moedeloos? Nee, ik ben niet moedeloos. Even na de wedstrijd wel. Maar we weten dat het gewoon knokken wordt dit seizoen. En we zitten gewoon elke keer aan de verkeerde kant van een medaille. We hebben denk ik al 5 of 6 wedstrijden met 1 doelpuntverschil verloren. Elke keer is het als het balletje zo valt. Nou, die als moeten we vergeten. Het gevoel dat er dan iets groots moet gebeuren, iets moet veranderen? Nou ja, kijk, soms kom je in een periode dat alles een beetje vanzelf gaat. En op dit moment gaat heel weinig vanzelf. Moet je voor elk duel, elke bal die je wil winnen, elke corner, elk doelpunt, elke kans moet je knokken. En dat besef moet bij ons heel snel komen. Dat gaat er ook komen, dat weet ik zeker. En dat is de enige manier om hier bovenop te komen. Dat we gewoon weten dat we voor elk moment moeten knokken. Heb je dat gemist dan vanavond? In het begin wel, ja. Ik weet niet of die goals daarmee te maken hebben. Alleen ik vind hoe we de tweede helft doen daar wel een stuk beter dan de eerste helft. Alleen dat is de enige manier om er gewoon weer bovenop te komen. En dat is knokken. Dit was zo'n avond die vorig jaar wellicht jullie kant op gevallen was en nu juist de andere kant op valt. Ben je het bij me eens? Ja, dat is een beetje wat ik bedoel. Vorig jaar speelden we hier een wedstrijd en een aantal blessures in de warming-up. En win je waarschijnlijk makkelijk met 3-1. Dat is wat ik bedoel. Toen ging alles, dan gaat alles heel makkelijk. Zit je in een positieve flow. Was het omgedraaid, stond de Heracles waar wij nu staan. En stonden wij bijna waar Heracles stond. Wel een paar plekken lager, maar... En dan zie je dat die wedstrijd heel anders loopt. Hè. Dat mentale stuk in voetbal is ontzettend belangrijk. En dat merken wij nu als team in deze situatie. En dat is ook alleen maar, we kunnen alleen maar op dat gebied door mentaliteit te tonen hier weer uitkomen. Want het heeft niet altijd met goed voetbal te maken. We zijn erg gewaagd aan alle ploegen die bij het rechter rijtje staan. Alleen je mist gewoon net die laatste paar procent. En ik denk dat we dat met mentaliteit moeten gaan compenseren. Moedeloos niet, gefrustreerd, geïrriteerd, voel je dat? Ja, tuurlijk, omdat je tot nu toe al 5, 6 keer met een doelpuntverschil verliest. En is het elke keer zo dicht bij elkaar, maar als je elke keer aan de verkeerde kant van de medaille zit, dan zorgt dat voor irritatie. Maar ja, moedeloosheid is totaal geen sprake van, omdat ik zeker weet dat wij een team hebben die met z'n allen gaan knokken om uiteindelijk weer punten te pakken.